Goedemiddag. Dit is Sneeuw in Friesland. Het is 9 minuten over 4 uur en dan geven we het 4 uur van Sneeuw in Friesland op deze 13 november 2021. Sinterklaas is in het land en wij jouw cadeautjes uit. Op een bijzondere manier zal dat alles gebeuren. Het cadeautje gaat in de richting van de mannen en vrouwen van de Sterke Jerken. Dat is het project wat wij altijd als er naar iets te melden valt contact mee hebben. En Joert zetten we ze eventjes een beetje voor het blok. Bij een hele mooie verrassing die afkomstig is. Dat kan ik nog wel een beetje verklappen van Bonaire. Van Ian Nossijzen. Sneeuw in Friesland. My Geert van Thun. Wij hebben geregeld in dit programma omdenken voor het project van de Sterke Jerken. De Sterke Jerken Fjouwer. Wij vinden dat een interessant project. Wij zijn benieuwd hoe het alle jaar zal in de toekomst. En dus hebben wij eigenlijk een alle weekend... Nee, net alle weekend. Maar het helemaal in enige regelmaat contact met Wilfred de Jong, de wethouder. En die is nou ik aan de telefoon. Goedemiddag, Wilfred. Hey Geert, goedemiddag. Hoi. Waar hing het uit? Ik zit op de meest zuidwestelijke punt van Portugal. Oh, daar ben ik dus eigenlijk zo'n beetje de eind... verder kunnen we niet komen. Nee. Als ik nou omdraai, dan ben we eigenlijk weer op de terugreis. Zo doe ik. Ja. Maar horen we daar best even erop uit maar die camper, begreep ik. Wij zijn er even van tussen, Geert. Klopt, Lekker man. Ik heb daar ooit nog eens een keer een warm vest gekocht, want het waait er nogal wat. Het waait, voor deze opname voor dit gesprek ben ik zoveel mogelijk de wind gaan staan. Maar ik zei eigenlijk, sta op de meest zuidwestelijke punten. Er is hier een en al zee en oceaan om je heen. En het waait hier als een gek. Ja. Maar het komt ik denk dat het wel redelijk overkomt. Het kan al je krijgt. Best goed te verstaan. Nou ja, we hebben daar even in zijn dat even toch de telefoon opnemen moest. Omdat wij misschien wel, ik denk weer iets heel aardigs voor die hebben. Ik heb de meesten uitline. Nou ja, dat wij dus geregeld contact hebben met elkaar. En dat vertelt al mijn fase en een protte enthousiasme over de vorderingen van het project Sterke Jerken Fjouwer. En dat gaat dus net onder de mensen voorbij zat, doch maar we blikken. En voor de volgende reactie, en die is van die voor belang, moeten wij skekelen naar, ja, het is echt weer Wilfred, naar Bonaire. Oh, wat leuk. En daar zit de Beltsemer ondernemer Johan van Thun, geen familie, maar hij is er wel. Goedemiddag, Johan. Ja, goedemiddag Geert. Ja, en alle harkers van Omroep Friesland. Daar is hij, ja. Want toen liet mij weten van, ik zit op Bonaire en dat doch maar, ja, toen kwam opeens de Sterke Jerken bij de boppen. Hoe kon dat? Ja, nou, daar heb ik wat mooi, want ik denk, die man heeft 40 jaar samen uit de wijk gezet. En ik ben er al een paar keer geweest en vorig jaar week. En toen ben ik weer terug naar het monument geweest. En nou dacht ik, ik moet weer maar even eens kijken, als er nou komende sneu weer ben. Ik ben er correct rijden, we hebben wat min contact, maar ik heb het foto's maken, dus die komen dadelijk op een app. Maar ja, als je bij het beeld staat, dan gaat de kode hoe nou ja, steeds het maar. Ja, maar wat, dat beeld, beschreeuw dat beeld even voor u als het wordt, Johan. Ja, dat beeld, het is correct op best midden in de Sahara. Het is een roege kustlijn van dat Bonaire, waar die man, jacking binnen, maar het beeld, het is een beton. Het is een soort met vee in beton en de boppenkant is mooi oranje. Ja, die oranje kleur doet je wat, maar gewoon het hele geheel. Ja. Het is imponerend. Want daar heeft toen die expeditie van de Sterke Jerken echt volgen? Ja, nou, toen ik nog... Toen was je wel heel jong, hè? Toen was ik nog wat jonger, ik kreeg je 14 jaar. Ja. Maar ik had de documentaires, jongen, en nooit zo bezig ben met de Sterke Jerken Fjouwer. Ja, dan wil ik die mensen wat aanbieden. Juist. Let op, Wilfred, wat nou komt-ie? Ja, dan ben ik benieuwd. Welkom, jongen. Ik wil je hem aanbieden, maar net al in het dij. Maar het hele team daar al heen. Ik bied bij deze Jeff van Bonaire. Ik sta nu midden in Kraandijk. Daar ben ik even heen beramreden. Maar ik wil €250 doneren voor je plan om daar weer aan te lezen op dat stukje Bonaire. Nou, dat is fantastisch. Geweldig. Wat een mooi initiatief. En dat komt van geweldig van pas. Machtig. Ja, nou ja, maar Dirk, maar alles bij elkaar optellen en we moeten gewoon mooi zien vanuit Friesland, maar ik door de patten van de brood, maar we daar een groot geheel van mooi zien. Ja, nou, dat is een geweldig gebaar. En dat hier staat net beter u, denk ik, in Johan, want ja, Sinterklaas is correct in het land. Dat is een soort veredelde Sinterklaas van Sterke Jerken, zeg maar zeggen. Nou ja, maar we dat net alleen, maar dat moet je nou. Hier is de Sinterklaas er nog net. Bist al een geregelde Bonaire-ganger? Beriep ik dat goed? Dit is nog mijn tweede keer, maar ja, ik doe het net lood op de feesten. Maar goed, dat zullen we nog wel eens even niet. Oh, ja. wij hebben toch het gevoel, hier kon wel eens een emigratie jongen komen of zoiets op een of andere manier. Ja, maar dat hebben we toch. Ik kijk over de patten van de brood, dat geregeld komt. Dus je moet ook niet met elkaar maken. Maar Friesland heb ik.
Ja, nou, niks mooier uit Friesland, maar wel leuk. En er heeft natuurlijk één groot voordeel. Ja, het waar, nou vertel maar, ja, het is dan nou, wat is het? Het is een oordes tolven of zo wat bij die. Het is nou precies al woerenhaast. Het is 33 graden, het is mooi blauw. Binnen die wolkjes, het kan het beter. Ik ren op leer voort met een kwadbroekje door Kraalwijk. Ja, lekker man. En Do Wilfred, want Portugal is ook nog wel wat zuidelijk. Ja, 22 graden, korte broek ook en slippers aan, dus dat klopt. We hoeven niet helemaal naar beneden, alhoewel ik daar graag kom. Maar het is hier ook heerlijk. En het is hier een uur vroeger, hè. Het is hier 4 uur bijna. Ja, precies. Ja, wij zitten door alle tijdpaden heen. Hè. Het is hier 4 uur, jongens. Ik zoek naar boeten. De zinnen is zonder. Hij wie er een beetje bij van de middag. Het is gries en grauw. En wij zijn ongelooflijk jaloers op je en beiden. Maar wij kunnen het je hem ook wel weer. Zo is het dan ook wel weer. Dank u wel. Daar was toch even stil van, Wilfred, jongen. Hey, ja. Maar oké. Hey, maar een geweldig gebaar. Hartstikke mooi, jongen. Fantastisch gebaar. Even in je denk, Geert. Even in je denk. Ik heb wat foto's maken. Die go ik binnen een minuut dadelijk via de app. Komen ze bij hem binnen. Dus het zou mooi wezen voor de mensen die niet voor de televisie zitten om dat dadelijk even te bezitten. Nou, als wij die op die binnenkrijgen, dan zal Jaatje er maar in de gong en dan gooien we ze even op het scherm. Hartstikke mooi. Geweldig. Nogmaals hartstikke bedankt, hè, want het is natuurlijk fantastisch, jongen, wat er gebeurt. Hè. Dus prachtig initiatief van die. Geweldig. Skitterend. Wij zoen en Do ik bedankt en Welko ik bedankt en succes met de voorbereidingen. En wij zijn erbij. Bij Zoom ben ik er bij. Ja, en wij zullen zorgen dat je het telefoonnummer krijgt van Wilfred de Jong, dan kist een belly en dan kun je met als we waarom is de Nederland de zaak al regelen. Komt helemaal goed. Hartstikke mooi. Dank u wel, Johan. Prachtig gebaar. Okay, bedankt. Nou, we tochten dat wij die vakantie hier wel even voor onderbreken mochten, Wilfred. Ja, voor zulke berichten mag je elke dag bellen, Geert. Dus, ik denk dat onze boekhouder, die staat ook met tranen in de ogen, die staat bovenop de tafel. Dus nee, dit is... Die glundert van oor tot oor op dit moment. Dit zijn prachtige berichten. Ja, mooi man. Nou, dat wij dat dan weer als programma weer mooi, dat doet is echt goed. Tiegetank, nog een noffelijke vakantie. Riet voorzichtig waarom en wat je weer achter Nijs is van die Jerke. Dank u wel, Wilfred. Zeker weten. Jullie vast een fijn weekend en bedankt voor de aandacht weer, Geert. Oké man, ontjen. Nou, zo ben wij op een prachtige manier aan het einde komen van het 4e uur van Sneun in Friesland. Op deze sneuntemiddag 3 november. Sinterklaas is in het land, maar hij blikt van de sterke Jerke gewoon naar Bonaire te zitten. Het is al hier prachtig regelen. Volg je het Sterke Jerke project via dit programma en er is zelfs ook een website. En als je denkt van, een bijdrage aan dat project, dat wil ik ook wel van het uitnodigen. Het mooi via uw programma. Wij hadden geen bezwiertje. Wij binnen clear voor dit uur. Dadelijks na 5, dan ben we bij hem waarom. Voor het laatste uur Sneun in Friesland. Graag tot dadelijks. Dan moet ik hem nog even meenemen naar het gesprek wat we hier voorheen. Dat ging mij Wilfred de Jong en Johan van Tunen. Johan van Tunen zit op Bonaire. Had er bezoek gebracht aan het monument van de Sterke Jerke. En ben je ondertussen 250 euro aan het project Sterke Jerke Fjouwer. Dat je nou op televisie zit te zien, dan zie je hem de foto. Ik heb mijn bril weer, verkeerde bril waarop, dus ik ben zo kippig aan de pers. Maar ik denk dat Johan is. Ja, dat zie ik dan van die afstand net goed natuurlijk. En ik neem aan dat Johan daar op dat monument zit. Het is een wit hoeske, maar een reet. Daar is hij weer. Wij zetten die dingen gewoon even voor. Dat je hem even mooi zien kan op de televisie. En als je de televisie nog even aan willen, dan Jaatje skekelt die dingen al wel even voor. Dit is wat min te lezen, denk ik. Maar dit is dan de tekst die in dat monument staat. Dus ik altijd leuk om te zien en om te lezen. Nou ja, Johan die is tamelijk fan van het Sterke Jerke project. Had de skiertnis daarvan goed aannaam. En toen zei hij van, nou, dan bied ik 250 euro aan het Sterke Jerke project. Bij deze hartstikke bedankt, Johan. En die foto's ben dus nou op televisie. Dan hebben we dat ook geregeld. Die skekelen we nog wel even een paar keer voor. Dat komt altijd goed.